Ja, het is altijd natuurlijk vet en die adrenaline heb je en dat is gewoon, ja, het is niet om met woorden erover te praten eigenlijk, het is echt leuk. Is het zo te zien. Inderdaad, vooraan de vechters zoeken niet meer het aan, dames even bijblijven. Het is met 2-1. Ja, het is gewoon dat je die adrenaline krijgt en zo en hoe heet het, dat je gewoon door die bochten snel gaat, want ik ga gewoon met 60 door een bocht heen of zo, 70, 80, dat ongeveer en die topsnelheid wat je behaalt. Ja, we gaan zo'n zondag vertrekken wij naar Valencia rond 12 uur. En dan verwachten wij dan dinsdag zo'n beetje aan te komen. Hoop misschien maandag, want dan hebben we nog een dagje rust. En dan kunnen we woensdag bouwen we de hele kart weer om. Dan moeten nieuwe stickers op, weer een andere motor. Die karts gaan rond de 100 km per uur. Is het niet ontzettend spannend om je zo met 100 km per uur over dat circuit te zien vliegen? En dat is inderdaad soms wel spannend. Helemaal tijdens de start. Dan hebben ze een rollende start, heet dat. Dan komen ze allemaal bumper aan bumper komen ze bij elkaar aan. En dan gaan ze de eerste bocht in. En dan is het altijd wel een beetje kippenvel momentje van wie redt het en wie redt het niet. Wil je ooit in de Formule 1 rijden? Ja, zeker.